De enige echte Angelo. Yeah, yeah. Vanaf... Wie ik ben, mensen. Yo, dames en heren, mag ik hem even? Ja. Kom in Zoelen. Lastig vallen hoor. Wauw. Yes peeps, ik heb weer mijn haar gedaan bij The Goodland Hair. Het laten plakken. Ik ben echt weer tevreden. Even kijken, in mijn vorige vlog had ik jullie die schoenen laten zien, die Balenciaga's. Die zo vies en vuil waren. Ze zijn schoongemaakt, ik ga ze nu ophalen en ik ben zo benieuwd. Dus ik maak zo mijn camera weer aan als ik de schoenen heb. Nou, ik heb dus de schoenen opgehaald. Jullie willen niet weten. Net als nieuw. Eerlijk, net als nieuw. Dus ik ben zo tevreden wat ze met mijn schoenen hebben gedaan. Dit is gewoon echt de aanrader, ik zeg je eerlijk. Ik zet alle informatie onder de vlog, dus in de informatie van de vlog. Want mensen denken altijd dat ik het gewoon eronder drop. Maar in de informatie van de vlog kunnen jullie het zien. Ik ga hierna nog eventjes laten zien hoe ze eruit zagen. En dit is echt, ik kan ze gewoon weer aan, joh. Ik kan ze gewoon weer aan. Happy! Kenjiro, hey. Kan je vertellen wat er is gebeurd? Mijn vis is dood gegaan. Je vis is dood? En wat ga je nu doen dan? Begraven. Je moet skillen, je moet huilen, toch? Hoe heet hij ook alweer? Ik ben zijn naam ook kwijt. Nou, ga je nog een liedje van hem zingen? Eigenlijk heet hij Kenjiro. Die vis heet Kenjiro? Ja. Nee joh. Ga jij nog een liedje voor hem zingen? Visje, visje, doei, doei, doei. Voor altijd, ik dacht, voor altijd, jij bent dood. Doei, doei, visje, doei, doei, visje, jij wordt... Hey people, we gaan weer op pad vandaag. Wat heb ik aan? Ik heb mijn outfit aan van Shiva's. Yes, en haar fanny pack van L'Origine. Ik heb eigenlijk een zwarte aan, maar dit staat toch veel leuker. Vinden jullie ook niet? Met mijn queens. Mijn haar gaat straks los, maar ik moet nog rijden, een stuk. Dus ja, ik doe het even in de staart, het is warm. En we gaan ergens naartoe vandaag, iets heel leuks doen. Jullie zien het wanneer de camera weer aangaat. En let's go on the road. Okay, people. Ik ben in Rotterdam. Yes. Een echte Amsterdamster in Rotterdam. Volgens mij loop ik ontzettend om. Oh my god. Anyhow. Ik ben hier dus om iemand te ontmoeten. We gaan een dagje met de persoon, met deze persoon doorbrengen. Een dagdeel dan. En de mensen die me echt kennen weten dat Rotterdam... Ik heb niks tegen Rotterdam of zo, maar... Ik ben gewoon een echte Amsterdammer. En ik heb altijd moeite met rijden hier. Ik versta de mensen soms niet. Oh, ik ben echt dom gelopen ook. Anyhow. Dat dus. Zijn er Rotterdammers die me... Weet je wat het is eigenlijk? Ik voel me niet zo thuis in Rotterdam. Dat is het meer. Ik heb niet dat thuisgevoel in Rotterdam van... Ai. Weet je, wat ik in Amsterdam heb. Misschien zijn er Rotterdammers die zeggen van... Nee, we gaan je dat gevoel wel kunnen geven. En dat ik dan een beetje van deze stad begin te houden. Maar goed, voor nu... het Rotterdam. Nou, people. Ik ga onthullen met wie ik vandaag ben. De enige echte Angelo. Yeah, yeah. Vandaag gaat Kimmy met ons mee. Gezellig. Ze komt helemaal uit Amsterdam. Ja. En ik ga er even wijzen dat Rotterdam sowieso turned up is. Oh, dat zei ik net tegen iedereen. Ik, zeg, ik heb hier geen thuisgevoel. Dus noem dat ik Amsterdammer ben. Rust? Ja. Ga je die thuisgevoel geven? Ja. Oké, okay, zie? Okay. Zie je? Zo opgelost, mensen. En wie heb ik hier nog meer? Summertime Chris. Summertime Chris. Chris. Tour manager. Me in here. DJ van Angelo King. Die man kijkt al smooth.
Hij is uitleggen. Kijk, 6 maanden geleden was hij best wel, weet toch? Stevig, mollig. Dus is hij gaan trainen. Nee toch, hij is gaan trainen nu. Daarom noemen we. Yes, that's the spirit. Summertime Chris. Okay. Nou, hij heet eigenlijk Chris, maar nu noemen we hem Summertime Chris. Foto, Alex. Met wie ben je aan het praten? Met mijn zoontje. We zijn samen op Insta Live. Oh, leuk. Dus hij zit vast, man. Kijk. Oh, oké. Okay. Maar het is wel leuk. Ja, sowieso. En ik heb wel een vraagje daarover. Betrek je je kind zeg maar, ook echt in jouw optreden, zeg maar, in jouw bestaan als artiest? Ja, sowieso. Als ik nieuwe videoclips heb, wacht, ga ik even weg. Ja, als ik nieuwe videoclips heb, dan laat ik hem altijd zien. Voordat het uit is, laat ik hem aan hem zien. Als ik nieuwe liedjes heb, als ik uit de studio kom, dan kan ik hem horen. Yeah. Soms als ik thuis muziek aan het maken ben, zet ik mijn schoon in. En dan maak ik samen liedjes. Oké, dat is wel leuk. Een van mijn nieuwe singles. Yeah. Hoor je hem ook, hoor je zijn stem. Maar hij kan nog niet praten, dus hij brabbelt het door. Ja, leuk. Dus dat is dus het eerste nummer samen. En waarschijnlijk 4 augustus ga ik, neem ik hem mee op het podium bij een festival. Ik moet een beetje vroeg optreden, dus dan neem ik hem mee op stage. Oké, top. Ja, sowieso belangrijk, toch? Ja, vind ik ook. Ja, betrek je jouw kids in je vlogs, toch? Ja, ik betrek ze wel in mijn vlogs. En ik vind het ook belangrijk, omdat ja, zij is het onderdeel van mijn leven. Maar ik wil hier niet zeg maar de main point van mijn vlog maken. Snap je? Omdat ze toch wel, ja. Mijn zoontje bijvoorbeeld, heel veel mensen komen naar hem toe op school van oh, ik zag je op YouTube, dit, dat, weet je wel. En dan zeg je, mama, er komen weer meisjes naar me toe die naar je kijken, zulke dingen. Dat is wel leuk, maar ja, dat, zo eigenlijk, zo maar doe ik er komen geen jongens naar me toe van, hey, zo, je moeder is wel mooi. Dat ik denk dat, ja, ik denk dat op later leeftijd misschien zo, weet je, dat gaat inderdaad lastig. Ja, ik zeg het eerlijk, ik zou dat niet kunnen, man. Ja, dat is moeilijk. Maar ja, we zullen het zien. Ja, toch. Zo, die ben ik zo. Ja, yeah, yes. This is your birthday. No, yeah. Happy birthday to you. Don't be so shy. Come on, Angelo. Ga je voor me zingen, Kimmy? Happy birthday to you. Niemand doet mee. Met z'n allen, happy birthday to you. Happy birthday, dear. Ja, happy birthday to you. Maar besef even dat iedereen op Facebook komt zonder cadeau. Ja, ik ben zelf. Mr. Salad himself. Ik heb je net gegeven. Het was hartstikke lekker. Waar kunnen ze je vinden? Gouden single, 235, Kruisbeen Tonkenfransstraat, de meet. Oké, en wat kunnen ze hier verwachten? Alles wat je nodig hebt om lekker gezond te worden, te blijven. Salades, smoothies, lekkere sapjes. Soep. Et cetera. Soepje. Ja. Maar ook gezonde lekkernijen zoals brownies en bananenbrood. Ja. Dus daar denk ik ook aan. Oké, top. Dankjewel. Nou, we zitten in de auto. Eindelijk, hè? Ja, toch? Wat gaan we doen nu? Nu gaan we even naar Orange 46. Even een t-shirt halen. Daar haal ik altijd mijn kleding. Een beetje laat wel. Maar we got this, hè? Ja, we got this. We gonna do this, man. Oké, dan. Ja, toch? Teamwork, toch? Yes. Oké. Make the dream work. Ik snap hier niks van de hele weg en dingen. Ik snap niks. Alles is zo moeilijk. Oh, jullie hebben geen stoplichten. Jullie hebben geen stoplichten in Amsterdam? Jawel, maar dat is het niet. Maar alles, ik weet niet, man. Hier is het gewoon anders. Maar ken jij de weg in Amsterdam? Beetje wel. Oké, maar misschien dat je er vaak komt of zo. Kijk. Ik weet hoe ik naar Andy Space moet rijden. Mag je doen achter het stuur? Zo. Doe je naar? Andy Space. Oh, ja, dat is het, ja. Oh ja, oké, dat is goed. We zijn nu ergens in een winkelstraat van Rotterdam. Wat gaan we ook weer doen, zei je? We gaan even naar Orange 46. Oh ja, dat zei je, ja, inderdaad. Even wat halen. Oké. En daarna gaan we naar, hoe heet die festival? Triangle. Ja. Yeah. Yeah. Back that I want. Ja, ik ben daar voor 2,5 minuut. Wat heeft hij gekocht?
Her present tea, ja, zo. Dit is trouwens Wouter. Van Ange46. En hij sponsort me ook heel vaak voor video's. Zoals je ziet dat ik vlijt aan de video's en zo. Ik rij nu kruiskade, mensen, en ik ben inderdaad echt een toerist, net zoals wat Angelo zegt. Haast me. Sowieso als je al zegt kruiskade. Maar wat moet ik dan zeggen? Oh, je rijdt nu op kade. Oh, ik rijd op kade, joh. Ik rijd op kade zo. Zo, ik rijd op kade, joh. Zo praat ik. Zo praten jullie. Zo praten jullie nou. En jongens, we gaan van kade naar het festival. En ik maak mijn camera zo weer aan. Ben jij altijd laat, Angelo? Ik ben vaak niet op tijd. Ik noem me niet laat. Ik ben vaak niet op tijd. Oké. Fashionable, too late. Yes, snap je? Maar ik doe mijn best, weet je toch? Wat doet de rest? Ja, ik probeer elke dag iets eerder op te staan. Maar ik kom altijd eens tussen, dat is wat jij net zei. Ja, hè? Ja. Dus ja, we begrijpen elkaar, we voelen elkaar, zie je? Ja. Oké, slaan. Maar je slaat goed, slaan goed. Oké, ja toch. We hebben zoveel privileges, we mogen met alles naar binnen, met ballonnen, met... Hij zijn veel dames daarom. Oh, dat vinden ze wel leuk, hoor. We zijn mannen, hè? Ja, ja. Yeah, yeah. We're in here. Right now we were Kimmy Cakes. Yeah. You get it? Gang, gang, gang. Ik leg Tifa hier, hè, met tweeling, want mensen vinden dat we op elkaar lijken. Als ik stel haar heb alleen. Ze is bij mijn ouders. Okay. En Tigri komt weer klagen over zijn nichtje. Niet te lang. Kijk hier, kijk. Niemand, oh, ho, ho, ho. Love you. Dit is Islik. Top op je stikken uit de filter. Hey. Kijk op. Dit is Islik. Laat me je zeggen hoe het zit. Boef is nu aan het optreden en... Ik ga kijken als ik hem straks even kan aanspreken hier. Hij is daar aan het optreden. Kijk eens met wie ik ben, mensen! Yo, dames en heren, mag ik hem even? Ja, tuurlijk! Hoe heet je vlog? Kimmy Cake, MNK Deze voor Life. Oké, ik zeg je eerlijk, zij is aan, dames en heren, deze dag. Veel lobby van Boef. Ik zit aan de champagne. Aan wat zit jij? Aan de lepjes, natuurlijk. Wat is dat, alcohol? Ja, moet ik nee. Oké, broer. Ik ben op Champi, echt zo naar jou. Ik wens je veel succes in je carrière, schat. Oh, je bent een schat. En dan... Ben je aan het voorbereiden? Ik ben even naar mezelf aan het kijken, man. Kijk, oh. Als je zo kijkt, zie je me. Ja, ik zie je, ja. Alleen, weet toch? Dit is gewoon, je ziet deze gedeelte. Heb je geen crème voor? Ik heb lippen. Kijk, als je met mij bent, moet je kijken hoe je deze tas hebt. Ja. Moet je sowieso met een beetje crème voor me lopen. Oké. Een powerbank. Ja, dat heb ik wel. Een powerbank. Tuurlijk. Festival. Dat is festival. Dat is. Oké. De package of the whole festival. Oké, dan kunnen we lopen, man. Kijk, dit is Amanda. Yes. You know. Kijk, weet toch, ze zeggen toch, achter elke man is een sterke vrouw. Dit is mijn nicht. Weet toch, ze heeft me altijd support. Maar dat vind ik goed dat je het in de family, keep it in the family. Wat zei je? Ik vind het goed dat je het in de familie hebt. Ja, maar het is gewoon zo gelopen, weet je. Je hebt ook gewoon mensen van buitenaf die je gewoon echt supporten. Ja, dat heb ik. Maar ja, ze zien alles van mij. Wanneer ik helemaal los ga, wanneer ik twerk, wanneer ik alles... Bij twerken? Nee, dat was een grap. Twerk even. Ja, dat was een grap. We here. We got my homeboy right here. Okay. All single ladies, make some motherfucking noise! So you lit now. Everybody fucking with you right now. Your girlfriend's fucking with you right now. You lit, they can never turn your lights down. Huh? Pull up on your girlfriend. Boy.
ahead and pull up on your girlfriend. Go ahead and pull up on your girlfriend. Pull up on your girlfriend. Go ahead and pull up on your girlfriend. Go ahead and pull up on your girlfriend. Go ahead and pull up on your girlfriend. Let's get it. Chiquita banana, chiquita banana, chiquita banana. Killing like Freddy, fuck pussy girl, I only fucking in the jelly. Headshot, back shot, don't call me for a penny. Don't even ring, pop me steady. You a girl, you want? Go to ever switch up. Yo, bad girl, don't switch up. Spend all the things that they Photoshop. Comme ils sont l'air. Comme ils sont. C'est pas Amérique, c'est pas dit. Hé Nyanka, we zijn van de Belmen. Maar we zijn van de Belmen. Kom even vloggen. Oh hey, hi hem. Alles goed? Lekker man, ja man, ja man. Zo zet de vlog man. Ja sowieso. Hij is die big bro. Ik heb weinig big bros hier in de game. Met hem kan ik 2-3 uren lang praten over alles. Snap je? Kan ik ook met jullie praten? We gaan way back. Zonder dat we überhaupt een pokoe maken, praten we gewoon 3 uur lang. Maar zulke mensen heb je nodig in het leven. Tuurlijk, belangrijk man. Zeker. Maar je optreden ging lekker man. Ja. Junkie, hè. Wacht even, wie is dit? Wie is het? Hey! Priceless! Ik moet op helaas. Nee, helaas. We gaan. Go. Maar je doet wel een beetje alsof, want je hebt me net al gezien en nu kom je opnieuw lopen. Ja man, je moet dit gewoon erin laten. Nee, maar weet je waarom? Weet je waarom, mensen? Ik kwam naar hem toe lopen, toen had ik het opgenomen. Toen zei ik, hey Stefano, deed hij omdat hij me niet kende. Omdat hij met Jonah stond. Toen had je die camera niet. Jawel, toen had je die camera niet. Jawel, je hebt het alleen nu. Nu ook voor je mensen, maar het is niet erg. Het is all love, snap je? Dit vinden ze leuk. Zet dan naar Kim sowieso, laat het checken. 100% love. Lief van jou. Sowieso. Mensen, ik kom iemand hier lastig vallen hoor. Wat wel. Alles goed, Jana? Lekker met jou? Ja, goed. Ik heb zoveel mensen in mijn followerslist die jou helemaal hard vinden hoor. I love you. Ja toch? Ja, toch. Nou, krijg ik een shout-out van jou? Jullie krijgen een shout-out van mij. Maar ik weet alleen niet wat ik moet zeggen. Kimmy Cake. Kimmy? Cake. Kimmy Cake. Jola Frazee, doe een shout-out naar Kimmy Cake. Nee, maar liefde. We staan niet goed in de zon. Nee, zo moeten we staan. Nog eens even, ja. Oké, Jola Frazee, doe een shout-out naar Kimmy Cake. Oké, luister dan. Het is bijna einde van de dag. Ja. Hoe vond je het met mij? Ik zeg je eerlijk. Maar horen die mensen me wel? Mensen horen jou meteen. Ja? Juna Angelo Kinkill. Ik mag geen keel tegen hem zeggen. Maar luister, ik zeg jou aan het begin van mijn vlog, toen jij er nog niet in was, heb ik gezegd van, ik zoek mensen van die me thuis kunnen laten voelen in Rotterdam. Ik zeg jou eerlijk, ik heb dat
Ik heb dat van jullie gehad. Ja? Ja. Ik heb echt die love gehad en van... Ja, je kan thuis zijn in Rotterdam. Dat was gezellig, toch? Ja, echt. Jullie hebben mij echt... Maar luister, er gaat een deel 2 komen. Sowieso in Amsterdam, toch? Ook over heel de wereld kan een deel 2 komen. Er gaat een deel 2 komen en een deel 3. Want het is sowieso gewoon mutual love, mutual respect. Ja. En het was super gezellig. Je moet dadelijk weg, je moet dadelijk naar Kwaku. Of misschien moet je naar Aschatje, ik weet niet waar je gaat. Hé, hey, naar Kwaku gewoon. Kijk, ik weet niet waar je gaat. Dat is niet, kijk, is niet mijn beleid. Weet je? Maar in ieder geval, het was gezellig. Ja. Er gaat binnenkort een deel 2 komen en een deel 3 en een deel 4. Ja. But you know, it's all about love and respect. Shout out naar al je kijkers. Naar alle mooie dames. Belangrijk. Ook okay. Als ze niet mooi zijn. Ja, maar de meeste vrouwen zijn gewoon mooi. Alle vrouwen zijn mooi op hun manier. Kijk, weet je welke vrouw ik niet mooi vind? Nee. Die vrouwen die hatelijke gedachten hebben. Snap je? Die helemaal. Vrouwen die naar andere vrouwen of andere mensen kijken en haten en ja, afgunst ja, hebben. Ja, dat die vind vrouwen... ik echt een goed punt. Van SF. Goedemorgen mensen, ik ben nog helemaal moe, ik ben net wakker. Ik wil de mensen van Rotterdam bedanken. Echt gewoon Angelo King en je mensen. Jullie hebben mij echt een warm gevoel gegeven. Ik heb Rotterdam op een andere manier leren kennen. Echt gewoon, echt bedankt. Echt. Het was zo leuk, het was zo gezellig. Ik moest eerder weg. Ik heb Kwaku vlogs om te maken. Ik ga vandaag weer naar Kwaku. Dus check dinsdag ga ik mijn Kwaku vlog online droppen. Deze drop ik voor jullie vandaag. Naast dat ik de mensen van Rotterdam wil bedanken, wil ik ook hele belangrijke mensen in mijn leven bedanken. Dat zijn echt mijn ouders. Die me gewoon echt steunen. Oppassen voor, met de kinderen en zo. Weet je, ik kan ze altijd brengen. Ze zijn echt opa en oma. Die er gewoon altijd zijn. Mijn zusje ook. Die als mijn kinderen zeg maar, bij mijn ouders zijn. Gewoon leuke dingen doet met ze en zo. Dus ik wil jullie bedanken. Ze kijken ook altijd naar mijn vlogs. Dus ze zien dit wel. Bedankt. That's man kuraja.